Baanbrekend nieuw in Europa en in de wereld. Baanbrekend en vernieuwend, u hoort het, zo kan de NS ook zijn. De reisplanner-app geeft nu ook aan waar in de trein nog zitplaatsen over zijn. Een infraroodsysteem bij de treindeuren houdt de reizigers up-to-date over de bezettingsgraad. In de binnendeuren en de buitendeuren hangen infraroodsensoren, waardoor we kunnen tellen als er mensen binnenstappen. En vervolgens wordt die data gekoppeld aan onze eigen data van hoe ziet de trein eruit. En wat is de samenstelling? En vervolgens kunnen we die informatie vertalen naar een plaatje, wat je dus kan zien op de app. En daarmee kan je zien of het wel of niet druk is. Wat is het voordeel voor de NS dan? We hebben zelf ook natuurlijk voordelen. Onze medewerkers kunnen klanten veel beter begeleiden. Ze kunnen namelijk beter vertellen waar ze met hun fiets of met hun rolstoel van tevoren al kunnen gaan staan op het perron. Waardoor het in- en uitstappen veel gemakkelijker en soepeler zal gaan. Vooralsnog gaat het om een proef onder 500 treinreizigers en werkt het systeem alleen op het traject Zwolle-Roosendaal. Het systeem ziet er op het oog goed uit, maar de meeste treinreizigers hebben een eigen tactiek om een goede plek te vinden. Nou, omdat ik meestal gewoon kijk in de trein, ja, ik stap gewoon in waar voor mijn neus het dichtstbijzijnde 2 is. En dan zie je daar alweer verder? Ja. Ja, ik vind het wel grappig. Grappig. Denk je dat je het ook zou gebruiken? Ik weet het niet. Nee, ik vind het een beetje overbodig luxe. Het scheelt een half uurtje staan voor mij, dus... Ze zetten geen langere trein in, dat is jammer, maar ze doen dan toch wel iets anders. En waar ga je zitten dan? Op een lege stoel. Op een lege stoel? Ja. Dus je loopt hier gewoon naar binnen, ja. En dan zie je wel waar je terecht kan. Ja. Ja, is ook een manier. Nee. Nou, goede reis. Dank u. Heeft deze app nou ook voordelen voor de vertragingen bijvoorbeeld? Gaat de trein ervan op tijd rijden? Nou, dat had ik graag kunnen willen bevestigen, maar dat is helaas niet 1, 2, 3 zo makkelijk te zeggen. Wat wel effect heeft is op de halteertijd, dat is de tijd hoe lang een trein op een bepaald station is. Zodat het in- en uitstappen een stuk gemakkelijker zou kunnen gaan, omdat reizigers zich bij voorbaat goed verspreiden. Dat zou wel effect kunnen hebben, maar dat willen we graag onderzoeken in deze proef.